Good morning Disney fans. Ik ben weer terug in het park. Ik ben al met pap, zoals ik gisteren zei, nu al bij de opening. Het is net 9:30. Dus als het goed is zijn er zo meteen characters hier op de train station. Laten we gaan. Ik heb er echt super veel zin in, jongens. Let's go! Nou, dat was alweer de opening. We hebben nu net al wat characters gezien. Ze zijn nu net even weggegaan. Maar dat was vorig jaar zo ook. Ja, ik zie het, pap. Laat me nou even bezig zijn. Maar vorig jaar was dat ook. En dan gaan ze binnen 5 minuten of zo zijn ze dan weer terug. Dus ik blijf nog heel even hier hangen. Zodat ik ze dadelijk nog een keer kan gaan filmen. Dus heel even wachten. 5 minutes later.
want ja, precies. Vas-y. Attends, c'est nickel. Voilà. The story that will rise. He's on the fence and light the way. American fans are driving down. All the players, it's your stage. You know the things are right away. So I'm not what he has got to celebrate. It's the world to play inside. It's the story that will rise. Oké, dat was eventjes nog een keer die opening. Nu heb ik hem wat langer kunnen filmen. En deze muziek die je nu hoort is van Tokyo Disneyland toen het 35 jaar bestond. Super lekker nummer en het is nog best aangepast dat je toch kunt merken dat hij van Parijs is. Want er zit echt wel een verschil in. En nu gaan wij op weg naar Star Tours, Darth Vader, misschien een paar Star Wars meets. Maar ik heb wel echt een paar hele mooie foto's. Er komen er even een paar in beeld. Ah, best een leuke foto's. Goed, op naar Star Tours / Star Wars meet. Hi there, Ior. How are you? Good? Are you having a lovely morning? Sure, nou is niet zo. Little annoying. Don't worry, Ior. Don't worry. Shall we take a picture? Yes? Oké, onderweg naar de Star Wars meet kwamen we even Ior tegen, die vond ik zo alleen staan. Dus ik denk, dat moeten we even doen. Hoeveel foto's heb je gemaakt, Pap? Geen idee. 2 of 3, 4, oké, dan doen we er een paar in. Een paar van de mooiste. Zo weet ik zeker dat we een paar goede foto's hebben. Goed, we zitten nu in de Discoveryland, dus misschien is bus niet te druk of zo. Moeten we even kijken. En anders gaan we misschien Star Tours en Darth Vader doen. Never mess around with Star Command. Zo, nu hebben we net even Buzz Lightyear gedaan. Is toch wel lastig met schieten en filmen tegelijk. Ik word tegen Pap. Kijk de score. Ik zit aan de linkse kant. Ik ben vrijwel ingemaakt. Ja. Gek. En dan vindt hij het gek dat ik ingemaakt word door hem omdat ik sta te filmen. En met links schiet. Ik ben rechtshandig. Maar goed, dat maakt niet uit. Nu gaan we hopelijk op naar de Star Wars meet. Laten we eens kijken wie we kunnen meeten. Of dat we een tijdkaart moeten halen. We gaan het zien. Let us dispense with the pleasantries. The
Empire thanks you for your support. Come closer at my side. Rebel activity has increased in the sector. I want to know why. Do you have information? Maybe. Forgive me if I do not embrace your innocence. Your ties to the Rebel Alliance are well known. You will find out what you know. I sense that you support the Rebel cause. I find your lack of loyalty disturbing. You can serve the Empire or be crushed with the Rebels. Zo, dat was dan de eerste Star Wars meet Darth Vader en Pap die was er ook even mee op foto geweest. Wij met z'n tweeën dan. Nou, even een paar foto's van mij. Ja, mooi. En nu sowieso eentje met Pap, want die heeft de fotopasfotograaf gemaakt. Dus die moet ik even, het zal wat langer duren voordat ik die gevonden heb. Maar, super mooi. Goed, nu gaan we kijken dat de andere Star Wars meet of daar, want die is pas om 9:15, maar of de kaartjes gehaald moeten worden. Dus daar gaan we nou even kijken. En als we kaartjes kunnen halen, kunnen we daarna even Star Tours doen. Oké, ze geven wel straks een tijdkaartje, maar omdat het nu nog 9:15 is, geven ze nog geen tijdkaartje. Dus gaan wij even Star Tours doen. Zie jullie straks weer. Oké, dat was Star Tours. Nu hebben we in het Engels de potrace weer gehad net als van de week, maar nou in het Engels. Weer Admiral Akbar in het Engels. En daarna kregen we... Oh nee, wacht, het begin was al sowieso anders, want we kregen Darth Vader die ons aanhield. En op het eind kregen we van episode 3 de battle boven Coruscant. Super gaaf en zeker heel blij omdat het in het Engels was. Nu gaan wij kijken dat we in de rij kunnen komen. Of met een tijdskaartje zo te zien. Voor de Star Wars meet voor de andere Star Wars meet. Nou oké, we hebben nu een tijdskaartje voor 11:15 voor de Star Wars meet. Pap die wil even bij de rookplek, dus hij kan gaan roken. Oké, we staan hier nu even bij de Star Wars meet. Boba Fett en 2 Imperial Stormtroopers. Super gaaf. Wij moeten nog even wachten natuurlijk, want het is nog geen 11:15. Dus als ze dan nog wisselen, ja. Ik sta tenminste klaar om te filmen. Oeh, heel veel. Let op. Dus ik sta klaar, maar ik vind dit echt super gaaf. Dus even kijken of ze nog misschien wisselen. Ja, de andere jongens.
Dichterbij komen. Maak je een foto pas? Harder. Imperials. Shall we take a picture? Supreme leader, I suppose? Ooh. Yes, sir. Thank you, Supreme Leader. Ooh. Oké, nu hebben we net dus de Star Wars meet hier achter me gehad. Dan heb je, als je geluk hebt, 4 of 3 characters tegelijk van Star Wars. Eerst zoals jullie zagen was het Boba Fett en 2 Imperial Stormtroopers. Maar toen hadden ze toch nog gewisseld en toen kregen we de First Order Stormtroopers 2 en Kylo Ren. Nou, ik had hun allebei al een keer gemeet, maar ik dacht van, lekker boeien, dit was echt geweldig. Ik denk dat ik deze misschien op de laatste paar dagen nog wel een keer meer doe. Maar dat is even zien. Goed, ik wil nu even kijken of zo bij Main Street ongeveer. Want het begint middag te worden. Dus de cavalcades. Want ik heb gehoord dat ze vaak in de middag rijden. Dus ik wil kijken dat er wat cavalcades nu daar gaan rijden. Voordat ik het vergeet hebben we nog een paar hele mooie foto's van die Star Wars meet. En met Kylo Ren. Pap die wou ook nog met Kylo Ren met mij, dus. En ik hoor iets, ik ga even kijken. Daar zitten wij dan even hier bij de Casey Corner. We denken we bakken even een bak koffie of in mijn geval een chocolade. En net al een cavalcade voorbij zien komen. En nu is mijn moeder en nou mijn vader aan het tikken van dat ik misschien nog even een paar uur alleen in het park moet zijn. Totdat mama en oma komen, dat we daarna de afsluiting van dat character ons uitzwaaien. Dus we zijn nu even in overleg. Ik zeg er natuurlijk geen nee op. Maar wij zitten hier nu expres bij Casey Corner voor het geval dat er nog een andere cavalcade komt. Dat ik die nog een paar keer kan filmen natuurlijk. Dus als ze nog komen, we gaan het zien. En dan gaan we even kijken wat we gaan doen. Nou, we zijn eruit. Wij gaan nu even naar de studio's. Daar gaan wij iets doen. Of ja, ik ga dat doen voor de eerste keer. Dat wou ik vorig jaar al doen, maar dat ging niet echt door, want de rij was veel te lang. En nadat we dus in de studio's geweest zijn, gaat pap, die gaat terug naar de caravan. Ik ga dan terug hier naartoe. En dan heb ik een paar uur voor mezelf totdat mama en oma komen. Dus, op naar de studio's. Goed, we zijn zoals je ziet in de studio's. En wat ik nu voor de eerste keer hier ga doen in de studio's. Dingetje achter mij. Tower of Terror, dat heb ik normaal nooit gedaan. Maar goed, ik heb Big Thunder Mountain ook vorig jaar gedaan, de eerste keer. Dus ik wil Tower of Terror ook heel graag proberen. Maar als je weet zoals het gisteren ging bij Big Thunder Mountain. Flashback. Dan heb ik zo vermoeden dat dat ook gaat gebeuren bij de Tower of Terror, maar dan mag ik niet filmen. Maar wel nog even een paar minuten erin, zodat je ook echt ziet dat ik erin zit. Oké, let's go naar de Tower of Terror. Ik ben dood. Echt waar jongens. Waar ga ik aan beginnen?
Ga ik aan beginnen. Nou, ik heb het overleefd. Maar, ik moet wel zeggen, best gaaf. Ik vond het best leuk, pap. Hey hoor. Maar daar moet ik echt even aan wennen. Want ik kwam alsnog omhoog, voelde ik. Maar goed, wat gaan we nu doen? Gaan wij nog iets doen, pap? Of wat doe je? Ga je terug? Nou, ik denk dat ik jou mooi alleen laten, dat je geld kunt eten. En, Ja? het is 12:30. Ja. Dan ben ik mooi om goed 1:30 terug. Ja? Dan kan ik eten klaarmaken voor opa en oma en zo. Is goed. En dan, Dan ga ik naar het andere park. ja. Dus dan zie ik jullie zo weer in het andere park. Hi there, Donald. Yeah, number one, right? It's a great weather. Zo, nu zijn we dus weer terug in het andere park. Zoals je zag heb ik net even Donald gemiet. Want die was er om 1 uur en er stond echt nog niemand voor hem in de rij. Dus ik stond er als eerste klaar voor. Dus ik heb nu Donald gemiet. Het was eigenlijk niet gepland dat ik om 1 uur poes zou doen. Kijk, als de rij niet te lang is, wil ik hem ook nog doen. Maar anders loop ik door naar een restaurantje, want ik krijg honger. En ik heb liever niks dat geld van pap gekregen om dat te doen. Dus ik ga even kijken of de rij van Winnie de Pooh niet te lang is. Anders gaan we even wat eten, want ja, ik heb wel honger. Hi there, Winnie. How are you? Good? Eating a lot of honey? Yes? I have seen Eeyore today too. I have seen Eeyore. He had a lot of fun today. Maybe I'll go see Tigger today too. But first I need a little bit of a smackery. Shall we take a picture together? Yes? Oké, ik kon het niet laten. Ik heb nu ook nog even Winnie de Pooh gedaan. Goed. Ik heb een paar foto's. En met de fotopas. Goed. Nu gaan we even op naar Fantasyland om bij dat ene Bella Notta restaurant. Ik moet even de naam kwijt. Even wat te gaan eten, want ik heb honger. Oh my.
het eten ging iets langer duren dan gepland. Want ik heb net nog knabbel en babbel gemiet. En daarna kwam eindelijk de Princess of Clones Cavalcade die ik nog niet gezien had. En ik heb nog meer dan wat tijd voor de volgende meet, want die is pas om 3:15. Dus dan zou ik nu genoeg tijd moeten hebben om te kunnen gaan eten. Snel ook even gauw in die rij gaan staan dan. Nou, na veel moeite en een cavalcade gemist te hebben, heb ik mijn pizza. Dus ik ga nu eten, ik heb genoeg tijd. En dan gaan we het zien. Ik ga eten, ik heb honger. Ik zit hier wel perfect voor als er nog een cavalcade van beide kanten langskomt. Kan ik hem altijd zitten filmen mee. Nou, nadat ik gegeten heb en zoals je zag een cavalcade vanaf de bank, sta ik hier nu klaar voor om 3:15 hopelijk Chip and Dale in hun Jungle Book Jive outfit van toen van de Lion King en Jungle Festival. Dus even wachten, het is nou pas wordt het 2:50. Kan ik tenminste heel even bijkomen, want even wachten die cavalcade aan. Word je moe van. Ik ben kapot. Dus even wachten voor hopelijk Chip and Dale en anders misschien Baloo. We gaan het zien. Yes! Oui, nous sommes là. Nous sommes là, ¿eh? Venga, aquí. Ah, que nos esperemos aquí. Acostate en vez. There you go. Hi there, Chip. Hi there, Dale. I love your outfit, guys. Just like when the Jungle Book Jive were. I love that show too. Hope to see it again someday. With you two. Really cool. Shall we take a picture together, guys? Yes? The voyage starts with open hearts. Set a course and head for Park Sun. Okidoki jongens. We hebben net Chip and Dale in hun Jungle Book Jive outfit gehad. De laatste keer dat ik die gezien heb was toen met de Lion King en Jungle Book Festival. En dat is nu bijna... Dat is nou 2 jaar geleden. Nou ja, 2 jaar geleden. En nu, ja, er is hier in de buurt een Cowboy Goofy. En die is nou rond dezelfde tijd begonnen, dus ik ga even kijken hoe druk de rij is. Maar ik zie hier net achter me dus, die vet bij die parasol, fotopas ding. Ook maar even doen, hè. Zo dan, dat was eventjes een fotopasfoto. Geen idee met wie ik waar ik op foto ben geweest, dus jullie zien het nu weer dan ik. Goed, ik loop nu meteen de rij in voor Cowboy Goofy. Zullen we die ook nog even gauw kunnen meeten? Very good, Goofy. I love the outfit. Have you been on Big Thunder Mountain, maybe? Have you been on Big Thunder Mountain? No? Oh, really? I've been on it yesterday. I screamed my lungs out of it almost. You too? You too? Oh, great. I just met Chip and Dale in their Jungle Book Jive outfit. Man, I love the costumes, and that of your costume too. I love it. It's just great. Shall we take a picture together, Goofy? No? Why not?
Zo, dat was ook even Goofy. En ik heb me toch eventjes met Goofy een paar hele mooie foto's, moet ik zeggen. Eerst even met de telefoon. Ah, best leuk. En nou nog een paar met camera. Oh, fucking. You fucking bitch! En toen vroeg ik hem ook nog of hij tegen die paal aan kon staan. Want ik zag dat hij daarbij een ander ook deed. Dus dat vond ik wel mooi. Dus, super mooie foto's. Goed. Mijn moeder en oma die zijn nu onderweg. Ik ga even kijken wat ik nog ga doen. Donald, jou heb ik toen straks toch al gemiet? Oh, of course I am. Already, come To on meet, along then. to meet the Pumpkin King. Of course. Welcome, my friend. Well, thank How you. are you today? Very good. I had a chilling day actually. Did you? Yeah, A I've been. horrible day. Yeah, I've been to the Tower of Terror. I screamed my lungs out of it. Oh my goodness, and you live to tell the tale. Yeah, I lived to Well, tell you the tale. didn't hear, unless you're a ghost, my friend. Maybe. I'm maybe a ghost. Yeah, oh, very nice. So you're a big fan of Halloween then? Yeah, I'm a big fan of Halloween. Zo, ik kon het niet laten. Ik zag Jack Skellington nog een keer staan. Ik denk, die moet ik hebben. Want met Halloween zal die offline Bertie zijn en dan is er helemaal geen kans voor. Of die rijen zijn veel te lang. En dan kun je zelfs met onze groene kaart nog niet eens een afspraak regelen. Want dat staat dan vaak helemaal vol. Ik heb weer een paar hele mooie foto's. En met fotostel. Super mooi. Goed, ik wil de Star Wars meets eigenlijk die we vanmorgen deden nog een keer doen. Want ja, als ze wisselen dan heb ik misschien nog andere characters. Want vanmorgen was Boba Fett nog. Ja, toen vond ik het aan de ene kant wel jammer dat ze wisselden naar First Order. Want ik vind Boba Fett vond ik wel heel gaaf, want die had ik nog nooit gemist. Dus ik ga even kijken bij de Star Wars meets of ze nog gewisseld hebben naar Imperial of misschien zelfs Rey. Dat zou ik ook gaaf vinden. Let's go jongens! Dat is nou jammer. Die had ik vanmorgen ook al. Zouden ze me dan misschien herkennen? Zou wel grappig zijn. Ik sta hier dus nu net klaar en Ren die zit even naar het publiek te kijken en op een gegeven moment draait hij naar mij. Ren herkent me. Thank you. Hallo. I met you this morning. Yeah. Here, yeah. Yeah. He's always here. This morning was here, yeah. Hi guys. I think I have seen you this morning. Yeah, right, eh? Do I have to worry about that, maybe? Ooh. I will keep that in mind. Shall we take some pictures again? Yeah. I have seen you this morning. Okay, so use the force now. Use the force. Ah, great. Yeah. Thank you again. Thank you. Zo, dat was weer Kylo Ren en de Stormtroopers. En ik loop aan en die fotograaf herkent me al bij de Stormtroopers. En dus zijn we in gesprek en die Stormtroopers herkenden me al. En zoals ik dus toen straks al zei, Kylo Ren herkende me al toen ik in de rij stond. En volgens mij was hij daar niet zo blij mee. Oh, dit was echt super gaaf, ze herkennen me.
Ik heb nu net de tip gekregen van de castmember om straks rond zo'n 20 minuten verder nog een keer in de rij te gaan staan. Want dan heb ik Boba Fett en de Imperial Stormtroopers. Ja, die kans moet ik wagen. Ik wil Boba Fett en die Stormtroopers. Maar ik heb wel een paar hele mooie foto's weer van Ren en de Stormtroopers. En van Ren, super gaaf. Nou, ik denk dat ik daar nog een kansje waag op. Nog een Mita. 15 minutes later. Oké, het is nog 7 minuten voordat ze gaan wisselen. Maar aangezien, zoals je ziet, ik sta helemaal hier. Dus de reis wordt lang, dus ik ben perfect op tijd voor als ze gaan wisselen. En dan heb ik Boba Fett en de Imperial Stormtroopers. Dus even tijd voor Boba en Imperials. Daar is zo te horen de wissel. Daar komt Boba en Imperials. Yay! Hallo. I have seen you this morning. I was over there. Have you seen Han Solo? I was trying to catch him. Shall we take some pictures? Oh my, stormtroopers. Hallo? Hello. Hello there. I have a message from Lord Vader. Find the Rebel Alliance or there will be costs. Yes? Ah, great. Ah, great. Shall we take some pictures then? Find the Rebel Alliance, you know it. Eindelijk! Ik heb nu Boba Fett, Kylo Ren, Imperial Stormtroopers en First Order. Betere dag kan het niet worden. Super gaaf die Boba Fett. Hij heeft me alleen niet herkend toen vanmorgen toen ik op dat balkon stond te filmen. Maar ik heb wel een mooie foto. En dan nog met de Stormtroopers. Die Stormtroopers verschoten toen ik zei dat ik een bericht had van Darth Vader. Ik vond het geweldig hoe ze erop interacteren. Goed, als het goed is zijn mam en oma nu hier. Dus ik ga ze even zoeken. En daar zijn oma en mam. Gevonden. Nou, wij gaan nu even Small World doen. Want vanmorgen hadden we toch veel rides gedaan, hè? Met Tower en Star Tours. Dus, nou gaan we even Small World doen. Want die heb ik nog niet één keer gedaan deze vakantie. Kan eigenlijk niet. Van het ene bootje gaan we naar de andere bootje. Ladies and gentlemen, your flight is about to be inserted. For a short moment, please remain seated. Thank you. Thank you.
Nou, dat is lekker. Sta je stil boven zijn bek. Zo, dat waren de bootjes weer. Was wel weer leuk. En nou ga ik even het doolhof doen. Weer even rondlopen. Doe ik het nog helemaal niet de hele dag. Nou, dat was het doolhof. Nu gaan wij naar Ventemenne om te kijken of filmen met mans telefoon misschien wel leuk dat ik het in beeld krijg. Gisteren mijn paps telefoon was al veel beter gelukt dan ik dacht. Want het was allemaal te zien. Dus ik zei eigenlijk vanmorgen tegen pap van die wil ik vanmorgen nog met jou doen zodat ik die met jouw telefoon. Oh ja, doe maar met mans telefoon, zegt hij dan. Het is jonger, doet de camera het beter. We twijfelen het enorm, maar we gaan het toch proberen. Misschien doen we ondertussen nog Pirates, maar de planning is Ventemenne. Oké, dan nog eerst even een stop bij de Pirates maken. Oh, is dat? En weer dat! Zo, dat was Pirates. Ik ben 2 keer zijknaap geworden. Maar goed, nu gaan we op naar Ventemenne, zodat ik hem even met mams telefoon kan filmen. Als het sowieso niet beter is, dan denk ik dat ik en pap morgen nog even terug moeten gaan naar Ventemenne. Nou, nu gaan we proberen met mams telefoon of het beter is. En anders doen we morgen paps telefoon gebruiken. De facétieux revenants ont interrompu notre visite. Veuillez rester bien assis. Nous reprenons dans un instant. Playful spirits have interrupted our tour. Please remain seated. We will proceed shortly. Duurt weer lang. Wel beter beeld. Facétieux revenants ont interrompu notre visite. Veuillez rester bien assis. Nous reprenons dans un instant. Playful spirits have interrupted our tour. Please remain seated. We will proceed shortly. Nous sommes malheureusement retenus par des esprits farceurs. Veuillez rester bien assis. La visite reprendra dans quelques instants. We have been unavoidably detained by prankish spirits. Please remain seated. We will continue our tour momentarily. Zouden ze nou nog een evacuatie geven? Bonne nouvelle. Les esprits ont décidé de vous laisser reprendre votre visite. Merci de rester bien assis. Good news. Nee, dus spirits nou, dat was Ventemenne. Eindelijk fatsoenlijk beeld. En ik moet pap helaas gelijk geven, met mams telefoon ging het wel een stuk beter. Alles goed te zien, echt niet normaal. Maar we stonden wel vaak stil, ik denk we gaan nog even geëvacueerd worden op het laatst. Helaas. Nou ja, maakt niet uit. En zitten wij op het eindstukje, nadat je bij de spiegels langskomt. Ja, sorry dat ik het doe, maar er was er een oudere man en die zag niet dat die lopende band nog steeds doorliep. Dus hij stapt op en hij valt met op het tij om.
En ze hebben de band nog snel stil kunnen zetten gelukkig. Maar was wel komisch. Nou, het is nu ongeveer denk ik 7:30. Dus wij gaan nu, 7:30 krijg ik te horen. Dus wij gaan nu naar Main Street, zodat we net als vanmorgen bij het treinstation staan om te zien dat de characters ons het park uit bonjouren. Net zoals gisteren de bedoeling was. Goed, nu sta ik dus bij de train station, waar om 8 uur characters ons zouden gaan uitzwaaien. Op dit moment is het alleen Mickey, maar het is ook nog geen tijd. Het is nog geen 8 uur, dus ja, we wachten nog even af of er nog meer characters komen. Zo niet, ja, dan gaan we lekker naar de caravan, want ik ben de hele dag nu in het park geweest en ik ben kapot. Maar we kijken nog even. Nou, ik denk dat het niet meer is dan Mickey Jassime voor de rest. Ik vind het jammer, want vorig jaar hadden we Mickey, Minnie, Goofy, Pluto en zelfs Timon en Rafiki toen. Dus dit vind ik een kleine tegenvaller met tegenstelling tot vorig jaar. Maar goed, ik vind het is nog steeds superleuk. Goed, ik ga het nu wel afsluiten, want ik ben kapot. Ik ga nog even foto's maken tot 8 uur natuurlijk, maar ik ga de vlog wel afsluiten. Dus, vonden jullie deze vlog leuk, vergeet dan zeker niet te liken, te commenten en te abonneren. Get it memorized. En dan zeg ik, see you real soon.